Hoezo niet? Omdat die mensen, dat respect natuurlijk is. Dat vind ik niet goed, omdat jij een vraag stelde over wat 5 dat dun is en Semtex. Bam. Hoe kan dat nou? Waarom is dat? Nee, dat kan niet, want ik heb een blast shield. Dat kan niet. Harrier. Right shield. Right shield. Right shield en rocket launcher 1 hand. Oké. Hoi. Nou, we hebben nog meer. Oh, ik ben een sentry gun. Ik ben een... Nee, ga meer zo. Dit is